Geef hem! Geef hem! Geef hem! Alloemelaloemelalei! Alloemelaloemelalei! Het is een minuutje geleden, een play af. Hij geeft die vegen nog terug, ja. Alsjeblieft, ja. Eerste dader! Dat is toch geen recht, ja? Oké, mensen, nog één keer samen met Boerenplantage, all the way from here, helemaal hier, terug op de voeten zitten. Ze hebben de vlogen gefietst. De Hillerszaal, de carnaval, stuiterbal. 1, 2, 3, hey, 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 hey. Ho, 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 ho. Helemaal de Hillerszaal, de carnaval, stuiterbal. Helemaal de Hillerszaal. Helemaal de Hillerszaal, de carnaval. Dan zal ik nog eens wat zeggen. Want ik snap dat alweer, er zit nog veers aan. Ja, geveerd. Daarachter zitten er nog wel wat veers. Hallo. Mogen we die veren teruggeven, onze prins? Oh, de rust. Och, best weer even recht. Ook zo'n veren kunnen vies maken. Oké, nog één keer. Samen met ons. Het dak eraf. De lucht eraf. Dat weer. Vies. De Hillerszaal, de carnaval, stuiterbal. Helemaal de Hillerszaal, de carnaval, stuiterbal. Helemaal de Hillerszaal. Helemaal de Hillerszaal, de carnaval, stuiterbal. Helemaal de Hillerszaal. Rustig, goeie, laten we nog eens samen.